Het rondje Hoogvliet, Tussenwater en naar Tussenwater. Het rondje Keizersmantelweg. We gaan hier beginnen. En we kunnen nu helemaal doorschaatsen tot het einde. Dus, waar gisteren Vincent op zijn plaats gegaan. Ga je nog een keertje mee, Celine? Wil je een stukje filmen? Of niet? Oké. Okay. Het is een hartstikke leuk stukje. Hier het mooiste stuk eigenlijk. Het is heel stevig ijs. En hier het mooiste stuk. Maar we kunnen helemaal door. Hier zit zometeen een stukje deurgrijs. Dat was de nu smal, ijs niet dun. En dan gaan we er nu heen. Dat is dit stuk. Super dik. En het leuke is, nu is de laatste dag. En nu is pas echt het ijs bij het volgende stuk dik genoeg om echt goed te kunnen schaatsen. Gisteren niet. Zelfs gisteren was hier het middenstukje nog een beetje twijfelachtig. Dat is het stukje waar ik nu kom. Het verbindingstukje, zeg maar. Het komt ook omdat hier onder andere sneeuw ligt. Maar dit volgende stukje is de volgende hoek waar we nu uitkomen. Hier was het eerst nog een beetje zwak. Maar dit is helemaal dichtgeboren. Dus, lekker stukje schaatsen naar het einde. Dus, echt super leuk. En heerlijk schaats weer gewoon. Dus, het temperatuurtje is net onder het vriesnet, denk ik. Ja, het moet wel bijna net vriezen. En zoals je ziet, komen we nu bij het stuk. Het grote stuk uit. Kraakt die allemaal nog wel. Maar het is allemaal heerlijk. Perfect. Er schaatst hier helemaal niemand. Ik weet niet waarom. Waarschijnlijk omdat mensen een beetje eng vinden om hier te schaatsen. Maar hier zit ik dus. Lekker te schaatsen. Het ijs ziet er ook niet anders uit. Gewoon simpelweg heel weinig mensen de schaatsen hier hebben. Dus ja, dan moet het maar door mij gedaan worden. Dus, nou, hier al zie ik al een paar mensen die aan het schaatsen zijn. Een beetje gekraak hoort erbij. Dus, hier al een mooie laatste dag. Ik heb er echt super veel zin in. Een beetje schaatsen hier zo. Nee, ik ben geen influencer hoor. Gewoon lekker voor mezelf. Lekker schaatsen. Kijk. Ik misschien wel het mooiste stukje van het Vliet om te schaatsen. Ik heb natuurlijk wat tussenwater. Ik heb natuurlijk tussenwater ook. Met het grote stuk water. Maar het is toch fantastisch. Gewoon echt een mooi stuk. Ik zou niet weten waarom je vandaag niet zou schaatsen. Het is vandaag gewoon echt ideaal weer. Het is echt heerlijk. En hier is het ijs nog super makkelijk. Nou, dit was hem. Veel meer de wijk even laten zien. Dus zo meteen lekker warm chocomel aan de slag. Kijk, er zijn ook een paar mensen die genieten ook van het weertje met een bak koffie erbij. Kijk, laatste dagje schaatsen. Wie wil dan niet op het ijs, hè?